Ja, welkom harkers van RTV NOF in dit tweede uur van de Weekend Nieuwsshow Joet op 18 april. Ook in dit tweede uur hebben wij vanzelfs nieuwsgierige items waar wij hem in meenemen. Zo trappen we dadelijk eerst al mijn fietsen van Rwanda, een actiegroep uit Broeksterwaard die zich hiervoor inzet. Ik heb wij nog even een partij met Jan Arends en Marijke Geertsma over de theaterlezing in de Skiënstees. En we blikken ook even alvast een blik op Koningsdag in Dokkum. Want in Dokkum is er een speciale pop-up store hier na Aron Wieken. En daar zullen wij het aasten ook nog even over hebben. Maar eerst gaan wij even over naar Rwanda. Want hier in de studio is ons coach Maaike van der Heijden, vrijwilligster bij World Servants van actiegroep Broeksterwaard. Welkom en goeiemiddag, fijn dat je bent. Dankjewel. Ja, je bent van World Servants en je zit in de actiegroep van Broeksterwaard die zich inzetten voor het opbouwen van een kleuterschool in Rwanda. Hoe is het zakam dat je die hiervoor inzetten was? Nou, 2 jaar geleden ben ik met deze groep naar Afrika West, naar Malawi. En dat was toen een hele bijzondere reis. En toen kregen we de kans om weg te gaan. En dan naar Rwanda om een kleuterschool te bouwen. En dat had ze eigenlijk wel echt heel erg nodig. Dus dat is heel mooi dat we dat werk in het doen. En wat is die motivatie om dit te doen? Toch is van, ik zeg dat deze actiegroep zich inzet en ik wil daar ook een steentje aan bijdragen. Of was dat altijd al iets van, ik wil naar een vierloon en daar, werk doen wat echt die mensen daar helpt? Ja, ook beide wel een beetje. Ik vind het wel mooi om wat oren te kunnen doen. En het is natuurlijk een hele reis en het is een hele oren cultuur. Dus daar kan ik heel veel van leren. Dat vind ik wel heel mooi. Ja, je hebt dit dus in die actiegroep. Die actiegroep bestaat uit meerdere mensen, want alleen is het wel een heel soort werk, denk ik. Hoeveel mensen zitten er in je actiegroep? Mijn 29. En ben deze mensen ook al hier uit Broeksterwaard afkomstig? Ja, wel een beetje uit de omgeving. Vooral Broeksterwaard, dan wat. De 3 is met wat beetje daaromheen al. Ja, je bent nou geld aan het inzamelen voor Rwanda. Ja. Je had al aan de tijd al een aantal acties viert. Morgen zie je hem ook in actie komen nog. Kist dus meenemen in de acties die je hem de Aron tijd die ha? Ja, want voor deze reis is natuurlijk heel wat geld nodig. Dus we zijn al heel lang bezig met acties voeren. We hebben bijvoorbeeld wat huis-aan-huis acties, jongens zoekenbal, verkeer, viooltjes actie, hebben we correct kleren. En we gaan een heel grote glazen huis actie die rond Christ. En toen hebben we daar ook een beetje zoals dit radio gewoon en al je leuke dingen georganiseerd in het dorp. En ook hebben we telkens, ook elke maand hebben we een paar acties. Ja, dus zeiden ze het al, we kennen het natuurlijk net zonder geld. Er is geld nodig om daar een kleuterschool op te bouwen. Wat is het streefbedrag waar je hem voor gaan? Ongeveer €110.000 moet we ophellen. En waar zit je hem op dit moment op? €120.000. Dus je hem komen nog een liedje, €3.000 te kwad. Ja. Dat is natuurlijk van donaties afhankelijk. Welke mensen doneer je? Op geef.bs en dan /Broeksterwaard. Dan komt het op je actiepagina, daar staan al je acties op. En daar staat dus echt de laatste actie, de fietsactie op die we morgen hebben. Ja. En op dat platform kun je echt doneren. Ja, dus zij zit al morgen de fietsactie. Je hebt morgen een fietstocht doen en dus op die manier geld inzamelen. Deze fietstocht begint bij de ambassade van Rwanda in Den Haag. En eindigt het in de Broeksterwaard. Hoe is er Hoe zult de Diamond vereinen? Vies het spannend? Ja, ik vind het wel heel spannend. Want het is natuurlijk wel echt een heel lang eind. Maar ik had er ook wel heel veel zin in. Want het is wel heel leuk om dat met de groep te doen. En iedereen support het natuurlijk heel veel. En dat viel ik wel. Dus daar had ik wel heel veel zin in. En hartstikke goed getraind hiervoor? Want van Den Haag naar Broeksterwaard is best wel een heel eind fietsen. Ja, klopt. Nou, we begonnen wel een beetje als amateurfietser. Maar we hebben nu een paar keer wel best wel wat kilometers maken. En ik vooral trainen om in de groep te fietsen natuurlijk. En dus op zich hebben we nu wel aardig wat goed getraind dat het wel gaat lukken. En zie je morgen hier betiert al van start? Ja, we gaan vannacht om 11:00 nu het Broeksterwaard vertrekken we al. Om dan eerst naar Den Haag te rijden. En dan kunnen we mooi betiert beginnen. Zodat wij net dat jongens heel let hoeven te fietsen. Nee, precies. Hopen dat je wel wat donker tussen heeft. Ja, dat hopen we wel. En je worden de sponsoren altijd goed. Is er mensen die graag wat aan willen per kilometer? Ja. Wat is het bedrag per kilometer dat mensen doneren kunnen? €5 is een kilometer. Ja, sponsoren ook of doneren.
En dan hebben we dus een leuke actie daar onvast met wat leuke prijzenpakketjes. Dat als er gekke dingen onderwijs gebeuren, of een lekker baan, of een pech onderweg, of een breg, dat degene op die kilometer waar dat gebeurt, die kan dan wat lukt even winnen. Dus hebben we direct nou een leuke actie onvast. Ja, een heel leuk initiatief. Ja. Goed, dank u wel voor die taljochting in de Weekend Nieuws Show. En een heel soort succes morgen. Dankjewel. Ik hoop dat het slagje zal met het ophellen van het bedrag. Ja. En een heel soort willen, maar ook succes de komende tijd met het opbouwen. Dankjewel.